Zo, zijn we weer. Op naar het volgende project. Ik ga een room divider maken voor in het huis van mijn broer. Let's go! De buitenkant van het frame ligt klaar en dan gaan we lassen. Nou, we zijn even terug in de schuur. Om die dwarslat erin te krijgen moet er links en rechts van elk latje een stukje uit. Zodat hij netjes verzinkt in de buitenframe. Dus dat gaan we even in de schuur fixen. Het is dag 2 van werken aan de room divider. Voordat ik daar verder kan gaan, moet ik eerst even wat dingen doen op de boerderij. Let's go! Nou, voordat we dit plaatstaal vast lassen, gaan we eerst deze verticaal nog hier in het midden zetten.
Hij is nagenoeg af. Ik moet alleen nog de bevestigingspunten voor aan de muren aan violen. Nu gaan we even op maat maken, gaten boren in de schuur. Huis van mijn broer. Zoals je ziet, de room divider staat. Er is nog één ding dat moet gebeuren. Er zit nog geen glas in. Nou, maar als dat erin zit, dan is die helemaal af. En dit is het voor deze video. Nou, dank voor het kijken en vond je het leuk? Subscribe dan even. En tot de volgende video dan maar.